zijn wolken zo blauw. Kiekend in de lucht, het golvend heuvelijn. Dan weet ik genoeg en ik denk wie mijn eigen. Wat is Limburg toch schoon. Leenhof, een bijzondere wijk van Landgraaf uit het begin van de 20e eeuw. Woningen van Oranje-Nassau-Mijnen, bijzonder vanwege opzet, bouwstijl en het zeldzame woningtype. Kijk en ontdek waarom. Tijdens het einde van de 19e eeuw en het begin van de 20e verandert Limburg ingrijpend en razendsnel. Reden daarvoor is de komst van de steenkolenmijnindustrie. Een van de mijnindustrieën was Oranje-Nassau-Mijnen met 4 zetels in de concessie Oranje-Nassau en Karl. Het winningsgebied van de concessie Karl strekte zich uit over de gemeente Heerle en Landgraaf. De mijnzetel in de concessie Karl noemde men Oranje-Nassau 2. Voor de mijnindustrie waren duizenden mensen nodig, uit binnen- en buitenland. In korte tijd ontstonden er hele nieuwe wijken in de gemeente van de mijnstreek. Gedwongen door de nijpende woningnood gingen de mijnindustrieën ertoe over zelf een woningbouwprogramma op te stellen. Een woningbouwprogramma had, net als de bouw van mijnzetels, voor de mijnindustrie een voorkeur. De ondernemingen hadden immers een grote behoefte aan arbeiders en die arbeiders hadden woningen nodig. Een van de vroegste woonwijken was die van Leenhof. Deze zogenaamde kolonie werd gebouwd door Oranje-Nassau-Mijnen. De woningen behoren nu tot het weinige wat nog herinnert aan het steenkolentijdperk in Limburg. Daarnaast zijn deze woningen ook nog eens bijzonder vanwege opzet, bouwstijl en het zeldzame woningtype. Op 21 februari 2007 werd de groep woningen van Leenhof definitief aangewezen voor het rijksbeschermde gezicht Heerle Landgraaf Leenhof-Schaarsberg. Door aanleg, architectuur, kleur en materiaalgebruik vormt dit ensemble van mijnwerkswoningen in eenheid. Voor Nederland een vrij zeldzaam voorbeeld van de op 19e-eeuwse tradities gebaseerde arbeidswoning door industriële bedrijven. Ten behoeve van de mijnwerkers voor de mijnzetel Oranje-Nassau 2 in Schaarsberg werden in 1906 in Leenhof-Heerle 24 woningen gebouwd. Het ontwerp van Leenhof 1 is sterk beïnvloed door de Duitse stedenbouw, waardoor de buurt veel lijkt op arbeidswijken in Essen. In 1908 gingen de Oranje-Nassau-mijnen van Duitse in Franse handen over. De productie van de zetels Oranje-Nassau 1 en 2 werd snel uitgebreid, waardoor ook de behoefte aan meer arbeidskrachten toenam. Onder de nieuwe eigenaren van Oranje-Nassau kreeg daarom ook het woningbouwprogramma een extra impuls. Uit eigen ervaring wist de nieuwe eigenaar De Wendel namelijk dat de bouw van betaalbare bedrijfswoningen een doeltreffende methode was om de arbeidsvoorziening veilig te stellen. In die tijd beconcurreerden de mijnen elkaar sterk in het werven van nieuwe arbeiders. Staatsmijn Wilhelmina verhoogde in die tijd haar productie en trok veel mijnwerkers van Oranje-Nassau-Mijnen aan. Volgens de directie van Oranje-Nassau-Mijnen bestond er voor het aantrekken van arbeidskrachten daarom slechts één probaat middel, het bouwen van nieuwe woningen. Tussen 1908 en 1910 werd in Leenhof een derde groep van 27 woningen gebouwd. In de periode van 1911 tot 1913 volgende de vierde groep van 81 woningen. In 1913 volgende 26 woningen aan het Eikske.
gevolgd in 1916 door 202 woningen te Schaarsberg, grenzend aan Leenhof. En ik denk wie mijn eigen, wat is limmer toch schoon.